Ondanks het mooie weer was het een rustige Pasen in Zeeland. En het aantal sterfgevallen in de verpleeghuizen is minimaal. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Tijdens het paasweekend zijn er 60 boetes uitgedeeld aan mensen die zich niet aan de coronamaatregelen hielden en met te veel mensen bij elkaar waren. Ook werden er verschillende wildkampeerders beboet. Maar over het algemeen is de veiligheidsregio tevreden over het verloop van het weekend. Want er werd gevreesd dat mensen er met het mooie weer massaal op uit zouden trekken. Maar de waarschuwingen vooraf hebben geholpen, want het bleef overal rustig. Ook op de meubelboulevards. Tweede paasdag. Traditiegetrouw een drukke dag voor de meubelboulevards en winkels. Maar vandaag niet. De woonwinkels beleven de rustigste paasdag in misschien wel hun geschiedenis. Zo ook hier in Hulst. Het is een stuk rustiger dan andere jaren. En dat heeft natuurlijk vooral te maken met het feit dat onze Vlaamse klanten vandaag niet kunnen komen. Zoals je weet is de grens tussen Nederland en België afgesloten. En ja, ongeveer 70% van onze klanten komen uit Vlaanderen. Dus ja, dat maakt het dan wel een stuk rustiger. De woonwinkel in Hulst koos er bewust voor om vandaag open te gaan en niet de deuren te sluiten. Maar ze hebben wel extra maatregelen genomen. Zo wordt het aantal bezoekers dat tegelijkertijd binnen mag zijn gelimiteerd op 25. Ik gok dat er nu 150 mensen door de winkel lopen. Dus dat is toch meer dan die 25? Ja, alleen we hebben wel in de gaten, we hebben op dit moment 5 mensen in de winkel rondlopen die alleen maar kijken waar die klanten zich bevinden. Dus zo gauw als daar ergens een soort van groepsvorming plaatsvindt, omdat mensen naar dezelfde afdeling lopen, dat kan een toevalstreffer zijn, ja, dan moeten we daar wel wat aan doen. De ongekende rust betekent wel dat de bezoekers die wel zijn gekomen rustiger kunnen rondkijken dan anders. Zoals voor Jessie en Alex uit Sluis. We zijn het niet gewoon, nee, want we komen wel regelmatig en dan is het wel heel druk altijd. En dus het is eigenlijk wel een keer plezant om de winkel een beetje voor jezelf te hebben. Na jaren strijd wordt er eindelijk gewerkt in de Hedwiegepolder. Het gebied wordt ontgraven zodat het samen met de Belgische Prosperpolder en het land van Saftingen kan worden samengevoegd tot één groot natuur- en recreatiegebied. Grenspark Groot Saftingen. En dat zou wel eens een toeristische trekpleister kunnen worden. Poldertouren. Gids Mark Panier uit Nieuw-Namen deed het al voor de coronacrisis en ziet er ook toekomst in. Met zijn oldtimer geeft hij rondleidingen door het grenspark dat volop in ontwikkeling is. Er gaat een natuur en een toeristisch gebied ontstaan van meer dan 5000 hectare groot. Waar wij proberen landbouw, haven, toerisme, natuur, bewoners in één eenheid samen te brengen. Over een aantal jaren ga je hier zien wat je nu kan bekijken in het verdronken land van Saftingen. Het wordt een slikken- en schorgebied, een brak gebied dat 2 keer per dag gaat overstromen en leegstromen. Er gaan zich geulen en schorren ontstaan, waar ook veel natuur gaat ontwikkelen en waar heel veel mogelijkheid is om de natuur te beleven. Tot nu toe is bijna 3 miljoen euro geïnvesteerd in het park dat vooral een walhalla voor vogels moet worden. Boeren in de streek spelen daarop in met de keuze van hun gewassen. Dit is een voorbeeld van duurzame landbouw. Waarom? Omdat de landbouwer die deze grond heeft, een overeenkomst heeft om bepaalde gewassen te zaaien. Hier op dit veld, luzern en klaver, dat is nou net het materiaal dat de bruine kiekendief gaat aantrekken. Die wij in dit gebied naar binnen willen halen. Wat Panier betreft kunnen de ontwikkelingen niet snel genoeg gaan. Al realiseert hij zich dat er nog pijn is bij de landbouwers die hun vruchtbare grond zagen verdwijnen. Maar toch moet er vooruitgekeken worden. De geschiedenis ligt achter ons. Daar kunnen we niks meer aan veranderen. We kunnen alleen maar lessen leren uit de geschiedenis. Maar we moeten met z'n allen, alle partijen, zowel de haven, zowel de mannen van Natuurpunt, zowel de landbouwers, de bewoners en andere stakeholders, die moeten gewoon vooruitkijken. En nu is het aan iedereen om te kijken wat maken we ervan. Over 4 jaar moet het water definitief de Hedwiegepolder binnenstromen en hoopt gids Panier al het schoons van de nieuwe Zeeuws-Vlaamse natuur te kunnen laten zien. En dan gaan we naar gevangenis Torentijd, want door zo min mogelijk activiteiten te organiseren, geen bezoek toe te staan en de gedetineerden te laten beeldbellen, probeert de gevangenis het coronavirus buiten de deur te houden. Maar de angst voor het coronavirus maakt de gedetineerden wel wat banger en agressiever.
Het dagelijks leven van de gedetineerden in Torentijd is door corona behoorlijk veranderd. Het bezoek voor gedetineerden is gestopt. De verloven voor gedetineerden zijn gestopt. Binnen de activiteiten die we allemaal aanbieden, daar hebben we ook flink in gesneden. In zoverre, ze worden wel allemaal nog aangeboden, maar in beperkte vorm en met hele kleine groepjes. Zodat wij ook hier binnen de 1,5 meter afstand van elkaar kunnen bewaren. Om toch contact te kunnen houden met dierbaren, mogen de gedetineerden 1 keer per week skypen of videobellen. Dat levert ook wel weer een heleboel mooie verhalen op. Kinderen die hun slaapkamer kunnen laten zien aan hun vader. Ik heb een verhaal gehoord van een Syrische gedetineerde die na 6 jaar weer eens contact had met zijn moeder. Dus vanuit die ellende ontstaan ook weer hele mooie dingen. De 1,5 meter afstand houden in de gevangenis is onmogelijk voor gedetineerden die met z'n tweeën op 1 cel zitten. Die situatie levert spanningen op. Men is ook bang hoor, men is ook gewoon bang binnen dat het krijgt of dat het uitbreekt. Daar moet ik zelf ook niet aan denken dat het hier uitbreekt, hoewel we wel onze scenario's klaar hebben liggen. Maar men is wel bang en vanuit die zorg of die angst neemt de agressie wat toe. Alle gedetineerden in Torentijd zijn 3 keer gecontroleerd op coronaverschijnselen. Met het verdwijnen van het bezoek komen alleen personeel en advocaten nog binnen bij Torentijd. En ook die worden gecheckt. Alles om het virus buiten de deuren te houden. De afgelopen week is het aantal basisschoolkinderen dat op school wordt opgevangen meer dan verdubbeld. Het gaat dan om kinderen van ouders die moeten werken omdat ze een vitaal beroep hebben. Bijvoorbeeld in de zorg of in het onderwijs. We zitten vandaag in groep 3, Seb. Wij werken ook allebei in het onderwijs, dus dat werd toch wat lastig. Dus na de eerste week gaan ze nu 2 ochtenden naar school toe. Seb en zijn 2 broertjes zijn niet de enige Zeeuwse kinderen die nu toch naar school moeten. De eerste week werden in heel Zeeland zo'n 400 van de 30.000 leerlingen opgevangen. Nu zijn dat er ruim 800. Op de Theo Thijssenschool in Vlissingen zien ze die toename ook. We merken dat de eerste week ouders de opvang nog zelf konden regelen. Maar dat het nu lastiger wordt en dat begrijpen we ook. De kinderen op school maken dezelfde opdrachten als de kinderen thuis. En op school zijn is helemaal niet zo erg. Eigenlijk vond ik het best wel jammer dat de scholen dicht gingen. Want volgend jaar moet ik toch naar de middelbare en dan mis je toch veel les. Als je thuis zit, dan heb je toch niks te doen. Dus hier kan je je nog wel vermaken. Want je krijgt hier wel gewoon hulp. En soms kunnen je ouders thuis ook niet begrijpen. Maar ja, het voelt ook heel gek om weer op school te zijn dan. Ook voor de juffen en meesters is het even wennen. Ik mis echt wel het lesgeven aan gewoon een klas, de interactie met je kinderen. Ik heb er nu 3 hier achter mij zitten die hun eigen werk doen en ik help ze waar nodig, maar het is echt heel anders. Ja. De scholen blijven in ieder geval nog gesloten tot en met 28 april. Daarin valt de eerste week van de meivakantie. Of scholen dan ook opvang aanbieden, is nog niet duidelijk. De harige bastaard satijnrups is weer gesignaleerd in Zeeuwse duingebieden. De brandharen van de rups kunnen irritaties en allergische reacties veroorzaken. Op dit moment zijn ze niet gevaarlijk. Ze zitten in de nestjes, maar ze kruipen er langzaam uit. Ze gaan vervolgens de bladeren opeten van de duin doen. En daarna kruipen ze het strand op. En dan pas worden ze gevaarlijk. Hier kruipen ze al uit de nesten. De rups wordt niet op een chemische manier bestreden, omdat dit ook giftig is voor andere dieren. De GGD adviseert mensen die in contact zijn gekomen met de haren van de rups hun kleren met een handschoen uit te trekken. Bij aanraking op de huid adviseert de GGD om het haartjes met lauw water af te spoelen. In Zeeland is de toename van sterfgevallen onder ouderen in verpleeghuizen minimaal. Het gaat om zo'n 8 extra sterfgevallen in de afgelopen 4 weken. Landelijk zie je dat cijfer veel hoger ligt. Toch zijn er ook in Zeeuwse verpleeghuizen coronabesmettingen en doden. En moeten ingrijpende maatregelen worden genomen. Aangeslagen zijn ze bij zorggroep Terweel. Op een van de locaties in Goes is een grotere afdeling voor ouderen met dementie besmet geraakt. De ouderen op die afdeling hebben lichtere en wat zwaardere ziekteverschijnselen en een aantal ouderen is overleden. Maar in deze bijzondere omstandigheid, op toch een snelle manier van een aantal bewoners op die manier afscheid te moeten nemen. Nou, u kunt zich voorstellen dat het voor iedereen gewoon heel verdrietig en zwaar.
Alle zorginstellingen werken volgens dezelfde protocollen. Is een oudere besmet, dan wordt hij uit de groep gehaald en verpleegd op de eigen kamer. Maar zijn er meerdere ouderen besmet, dan wordt de hele groep, de hele afdeling in isolatie geplaatst. Ja, en als het dan gaat om ouderen met dementie, dan is dat allemaal veel lastiger. Sommige mensen zijn zo onrustig en worden zo angstig en paniekerig als ze dan de hele dag op de kamer moeten blijven. Ja, dat kun je gewoon haast niet vol blijven houden. Dat is ook niet fijn. En je kiest dan toch voor de kwaliteit van leven, dat je de bewegingsvrijheid, die mensen natuurlijk ook absoluut verdienen, dat je die nog een beetje intact kunt laten. Terwijl is niet de enige met dit soort problemen. Op meerdere zorglocaties zijn ouderen besmet geraakt met het coronavirus. Maar het is niet bekend op welke locaties in Zeeland er allemaal besmettingen zijn. Door de coronacrisis heeft Zeeland er honderden werklozen bij. In de maand maart hebben meer dan 700 mensen een werkloosheidsuitkering aangevraagd. Dat is een stijging van 63%. De vele bedrijven die stil liggen zijn daar de oorzaak van. De provincie trekt 2 miljoen euro uit voor steun aan het Zeeuwse bedrijfsleven. Nou, in de voorjaarsnota die vandaag gepresenteerd wordt, kunnen we 2 miljoen euro vrijmaken voor een eerste ondersteuningspakket voor de Zeeuwse ondernemers. Of dat voldoende is, dat weet je nooit. Hè. De nood is hoog bij heel veel sectoren. Dat betekent ook dat we eigenlijk wekelijks, maar zeker ook de komende maanden, zullen monitoren hoe het gaat. En als het nodig is, zullen we zoeken naar extra middelen. De 2 Zeeuwse miljoen zijn bedoeld voor bedrijven die geen aanspraak kunnen maken op coronavergoedingen van het Rijk. Als er meer geld nodig is voor steun, is dat er dan? Nou, wat we hebben is een investeringsagenda voor de komende jaren. Daar zit op zich geld in om investeringen die we gepland hebben te ondernemen. Maar het is ook zo dat we natuurlijk eerst de basis in Zeeland op orde moeten houden. De economie moet kunnen blijven draaien. De culturele sector is van belang voor het vestigingsklimaat. Maar ook evenementen zijn heel belangrijk om Zeeland goed op de kaart te houden. Dat betekent dat we dat geheel steeds in ogenschouw moeten nemen. En aan de ene kant de planning voor de komende jaren goed scherp moeten houden. Maar aan de andere kant ook moeten durven ingrijpen als op korte termijn middelen nodig zijn. De rechtbank in Den Haag heeft zich opnieuw gebogen over de zaak van de 48-jarige Syriër uit Capelle. Die wordt verdacht van terrorisme en oorlogsmisdrijven. Het ging om een tussentijdse zitting. De man zou onder meer hebben deelgenomen aan de standrechtelijke executie van een militair. Een verzoek tot vrijlating, zodat de man bij zijn zieke dochter kan zijn, is door de rechtbank opnieuw afgewezen. Tijdens de zitting meldde de officier van justitie dat het dossier zo goed als compleet is. Het wachten was onder meer op het verhoor van een getuige uit Duitsland, maar die heeft zich teruggetrokken omdat hij bang is dat zijn familie iets wordt aangedaan. Het is niet de eerste getuige die niet meer mee wil werken uit angst voor de verdachte. Het broedseizoen voor kustbroedvogels en weidevogels in Zeeland dreigt opnieuw dramatisch te verlopen. Dat zegt Natuurmonumenten. Dat komt door de aanhoudende droogte. Daardoor is er weinig voedsel en lopen de nesten gevaar, omdat ze makkelijker bereikbaar zijn voor dieren die ze leegroven. Natuurmonumenten wil nu gebieden vernatten, zoals dat heet. Maar dat is alleen een lange termijn oplossing. Werkgevers hebben vaak een starre houding als het gaat om het aannemen van mensen met een sociale, verstandelijke of lichamelijke beperking. Dat concludeert het samenwerkingsverband van de Bevelandse gemeenten die mensen vanuit de participatiewet aan een baan helpt. Zonde, zeggen zij, want het kan zo'n groot succes zijn. De opnames van deze reportage zijn van voor de coronacrisis. Ik dacht, ja, wat moeten we hier nou mee? Dat was kort gezegd de eerste reactie toen eigenaar John Mol van aannemingsbedrijf Van Sab uit Sint-Arendskerken hoorde dat hij een deel van de klus die hij had aangenomen moest invullen met iemand uit de participatiewet. Ik begrijp ook de gemeente. Ik begrijp ook dat sommige mensen wat verder van de arbeidsmarkt afstaan. Als bedrijf, het mes naar twee kanten in dat geval. Hè. Wij proberen ook als bedrijf mensen te zoeken. Het is moeilijk om mensen te zoeken. Nou ja, misschien via de dag zo, op die manier alleen. Zo'n eerste reactie krijgt Marcel Flikweert in 80% van de gevallen. Hij werkt bij het samenwerkingsverband GR de Bevelanden van de 5 Bevelandse gemeenten. En zoekt een baan voor iemand met een afstand tot de arbeidsmarkt. Dat zijn mensen met een sociale, lichamelijke of verstandelijke beperking. Die mensen moeten aan de slag bij gewone bedrijven, maar daar staat hij vaak voor een gesloten deur. Dat ze eigenlijk zoiets hebben, of weinig achtergrond hebben eigenlijk met de doelgroep. Hè? Dus niet helemaal weten van wat komt daarbij kijken, welke kansen en mogelijkheden zijn er en waar moet ik op letten. John Mol nam 4 jaar geleden Ed van den Herik in dienst. Het was even zoeken, maar met de juiste begeleiding heeft Ed zijn plaats in het bedrijf gevonden. Ik ben best een tijdje werkloos geweest en hulp gehad van jobcoaches en zo. En
Ja, een paar keer liep het mis, maar uiteindelijk hadden we toch de goede baas te pakken. En zo terughoudend als zijn baas in het begin was, zo tevreden is hij nu. Wij zoeken nog steeds mensen, dus als er nog meer mensen zijn, ik sta voor open, laat maar komen, zou maar zeggen. Politieke partijen in Zeeland mochten bij adviseur Bernard Wintjes vertellen hoe volgens hen Zeeland gecompenseerd moet worden voor de misgelopen marinierskazerne. De vraag is hoe groot die compensatie uiteindelijk gaat zijn. Tijdens de digitale vergadering bleken een paar duidelijke wensen. Zeeland wil sterker onderwijs en eigen opleidingen, beter openbaar vervoer zoals een snellere trein naar de Randstad en een waterstoffabriek waarmee we de industrie in Zeeland kunnen vergroenen. Iedereen wil werkgelegenheid, zorgen dat gecompenseerd wordt. Werkgelegenheid, goede stevige industrie, zodat die lange tijd verder kan. En een belangrijke andere lijn is infrastructuur, snelle verbindingen met Randstad en snelle verbindingen met Vlaanderen. Wintjes zelf denkt ook aan een andere overheidsdienst in plaats van de marinierskazerne. Dus inclusief mensen die met hun gezinnen hier naartoe verhuizen. De marinierskazerne zou zorgen voor 2000 arbeidsplaatsen, zou zorgen voor economische ontwikkelingen binnen Zeeland. Dus de eerste gedachte is, als dan de marinierskazerne niet komt, dan moet er iets anders komen. En dat is ook een van de wegen uiteindelijk naar een succes. Ziet u daar mogelijkheden voor zo'n andere rijksdienst? Ik weet het niet. We hebben gesprekken met alle ministeries erover. Maar het zijn allemaal nog vogels die vliegen. Ik heb ze nog niet in de hand. Wintjes stelt dat als Zeeland kiest voor een tolvrije Westerschelde-tunnel, het compensatiebedrag meteen op is. Op de tunnel zit nog een schuld van 400 miljoen. Is dat dus het maximale compensatiebedrag, waar Zeeland zelf denkt aan 2 miljard? De beroemde 1 of 2 miljard die ik overal gehoord heb, is gebaseerd op zoveel jaar het niet hebben van inkomen. Als het inkomen wel komt, dan is natuurlijk de situatie totaal anders. Dus dat is de reden dat ik ook gezegd heb dat ik geen bedrag wil noemen. Tweede punt is dat ik persoonlijk vind, maar nogmaals hoor, we zijn nog niet met ons rapport klaar, dat wanneer je alles gaat concentreren, of het grootste deel gaat concentreren op de tolvrije tunnel, ga je niet andere hele belangrijke dingen voor Zeeland verwaarlozen. Wintjes wil zijn compensatiepakket voor de marinierskazerne eind mei presenteren, zodat Den Haag er nog voor de zomervakantie over kan beslissen. Als het dossier blijft liggen, zal het verloren gaan in de komende Tweede Kamerverkiezingen, vreest Wintjes. 7 jaar na het faillissement is het terrein van Termfos helemaal fosforvrij. Van Citusbeheer, die het terrein saneert, heeft vrijdag de laatste resten van de zeer brandbare stof weggehaald. De schoonmaak van het terrein was een complexe en daarmee ook een dure klus van in totaal zo'n 88 miljoen euro. De komende tijd richt Van Citusbeheer zich op de wat meer reguliere sloopwerkzaamheden op het terrein. De bedoeling is dat eind dit jaar het project is afgerond. En zo zijn we aan het einde van Zeeland de Week en bent u weer helemaal bij. Fijne avond voor nu en tot morgen.